I got you. We gaan het samen. Nou, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mijn naam is Nathaniel Weileman en ik ben samen hier met... Ik ben Gilly Leona. En we gaan iets nieuws doen, man, bro. We gaan iets nieuws doen, man. Ik kijk ernaar uit. Mooie dingen. Frisse start. Heel de dag op Facebook praten. Ik ben niet meer van de Facebook, maar ik hoor je. Ja, heel de dag op Facebook discussiëren. Op, laten we zeggen, social media. Ja. Discussiëren over Weergaves. weergave, zorgen voor de statistieken. Ja. Zorgen dat iedereen kijkt. Mensen Eens. triggeren, zoals Icho. Maar, Shout-out naar Sideline. we worden Ja. gesponsord, man. Ja. We worden gesponsord, kijk, we worden gesponsord door Sideline. Shout out naar Sideline. Het is mooi, het is mooi dat als je begint... Shout dat out je naar gelijk- Shandy, ik wil een pet. Ik wil een pet, ik wil een shirt. Ik heb gezien, ze hebben ook... shout out naar Blaadje ook. Je weet toch? Nu hebben een nieuw merk, Blaadje. Dus ik wil dat ook. No pressure, hè? Nee. Maar kijk, ja bro. Je moet alles vanuit je sponsor halen. Oké. Ja, zodoende. Maar wat... Dus de eerstvolgende aflevering zijn we gewoon... Maar kijk, fully. Heeft Sideline geen... hebben ze schoenen? Nee? Geen schoenen voor Sideline? Nee? Oké, nou... We zetten de lat wel heel erg hoog nu, maar Ja, oké, we gaan het laten lukken. Ik heb wel een witte Air Force, die gaat met alles, dus... Moet goed komen. Sideline broeken ook niet? Je weet wel, nee, nog niet? Nee? Korte broek? Bro, het is warm hierin, dus het is goed. Lekker, man. Ik kan het doen, zie je niet? Wat heb je? Ja, ik ben tropisch. Ik zit onder een tropische boom. Ja, als we het toch over de tropische gaan hebben, over Cura, et cetera, dan moet je echt natuurlijk... Nee, leuk man. Maar we gaan praten over voetbal, man, Giel. Ja, man. Ja, man. Een Iets, beetje inhoud. Een beetje we gaan factual. we gaan alle kanten op. In het Nederlands. In het Nederlands. In het Nederlands. We kunnen af en toe een beetje eruit vloepen met Papiamento. Ja. Want we niet zijn de- toch wel Antillianen. Ja, Toch wel. toch wel, ergens. Dat terzijde. Maar we gaan het... ik ben benieuwd, man. We gaan het over van alles hebben. We gaan alle kanten op. Lekker man. Let's Ik go. vind het fijn om met jou te zitten hier, Ja, man. sowieso wel. Wederzijds, man. Mag Leuk gezegd man, worden. leuk. Waar wil je het over... Waar gaan we over... Waarom ben je niet voor Cura? Ik ben niet voor Cura. Ik kan het niet uitleggen, man. Waarom ben ik niet voor Cura? Kijk, ik ben voetballiefhebber. Maar ik ben niet fanatiek fan van Cura. Je hoopt het beste voor je eiland. Ja. Ik zie ook hoe mijn ouders echt betrokken zijn, zeg maar. Ja. Dan hoop je echt het beste voor ze. Maar het is niet dat ik fanatiek fan ben. Ik kijk tot waar ik kan. Soms met één oog. Maar goed, de tijden zijn different. Maar ik hoop het voor ze. Alleen ik ben niet echt fan, man. Dat is niet... Hoe heet het nou? Ben jij fan? Kijk, wie, wat? Ben jij fan wat? van Cura? Van Cura? Ja. Nee. Waarom niet? Omdat, ja, ik heb het gewoon niet, zeg maar, zo emotioneel met het voetbal van Cura. En door wat komt dat? Omdat het nu pas eigenlijk, voor mijn gevoel, echt actief is. Voor de nieuwe generatie dan, zeg maar. Want misschien gaan mensen me gelijk aanvallen. Maar ik heb nooit echt... Ik ben altijd tussen Antillianen opgegroeid. Dus ik ben wel Nederlands opgevoed, maar ik ben wel altijd tussen Antillianen opgegroeid. En nooit, zeg maar, als we praten over voetbal, had je zeg maar een link met Curaçao. Of hoorde je wel van de mogelijkheden om bij Curaçao te gaan spelen is klein. Of, snap je? Want als ik dan bijvoorbeeld zie dat mensen vanuit de hoofdklasse of vanuit de topklasses werden geselecteerd voor Curaçao, dan had ik ook wel beter mijn best gedaan. Ja, precies. Snap je wat ik bedoel? Dus het was nooit echt, zeg maar, zo een ding voor Curaçao spelen. Maar het is nu pas wel, het is nu wel gaande. Dus nu Kijk je er ook anders naar nu? ja, een Kijken beetje wat- wel. oké. Beetje wel. Maar fan worden, ik kan geen fan worden. Ik ben echt fan van Nederlands elftal. Ik ben gewoon Nederlands opgevoed. Ik erken wel, zeg maar, dat ik gewoon een negroïde man ben. Dus ik voel me niet wit of zo. Ik hoor je. Maar nee, ik ben wel echt gewoon van Nederlands elftal. Ik heb altijd gewoon in Nederland gewoond, hier geboren. Dus. Oké, ik denk gelijk een mooi bruggetje. Nederlands elftal. Nederlands elftal. Ik wil gelijk met de deur in huis vallen. Ja, man. Vandaag is de selectie bekendgemaakt. En, We moeten dat eigenlijk erbij halen, hè? De selectie. Kunnen we de selectie erbij halen? ik denk dat het wel intern kan worden gefixt. Dat het op achtergrond ergens hier beneden komt. No pressure. De namen komen nu hier beneden. Dat moet je niet doen bij Falky, want niks komt er naar beneden. Oh, misschien boven. Niks komt, zeg maar. Hij zegt al weken van, ja, dat is ook een van. Hier, de link, hier op beeld. Nee. Ja, aanvallers. Wow, hij gaat de aanvallers Aanvallers doen. in Memphis Depay, Oh, wat verrassend. Jason Kluivert, Danielle Malen, Wout Weghorst en Max Meertink. Boom.
Weet je naar mij, ja, jongen? kijk, ik vind deze apart. Ik ben het niet mee eens. Want kijk, nu presteert hij niet wat kan voor aanvallers. Weet je hebt ups en downs. Maar in de tijd dat hij on fire was, dan heb ik het over het einde van vorig seizoen, werd hij voor Jong en L niet opgeroepen. Terwijl hij toen al on fire was. Kijk, ik weet niet wat er speelde. Kijk, dat kan heel Kijk, veel... hij werd wel opgeroepen, hè, jongens. Ja, oké. Hij werd Oké. opgeroepen, hij is niet gegaan. Oké. Maar waarom nu dan, dat hij niet echt uit de verf komt, wordt hij opgeroepen? Wat is de reden dat hij niet is opgeroepen? Op basis van wat is hij opgeroepen? Ik denk gewoon kwaliteit. Gewoon op Of, basis van... of wordt het een snuffelstage? Nee, ik denk gewoon op basis van kwaliteit wordt hij gewoon opgeroepen. Maar Want hij is wel echt... Bro, kijk, iedereen weet dat hij is een goede voetballer. een goede voetballer. Super goede spits ook. Maar, Snap oké. je? Maar levert hij... Oké. Kijk, daarom zeg ik, snap je? Kijk, je gaat hem niet meenemen als de eerste spits. Oké. Dat is wat ik denk. Je Dus neemt kijk, hem niet mee als de eerste spits. Kan je hem dan meenemen in dat Sam Stein traject? Kijk, dan maak je wel een hele... Nee, maar ik bedoel qua... Een hele rare brug, want qua Sam vind ik helemaal niks, maar- oproepen. Ja, maar Sam vind ik echt niks waard, bro. Dus... De meningen zijn verdeeld daarover, maar hij is opgeroepen. Ja. Nee, oké, maar toen dacht ook iedereen van, oké, maar wacht even. Waarom? Het is leuk voor hem, fantastisch. En dit. Nee, bro. Kijk, Sam hoort niet in Nederland. Maar als je dan ook kijkt nu wat Max presteert, moet hij opgeroepen worden. Kijk, De kwaliteit, oké. Juist. Kijk, laten we gewoon... Kijk, laat me dit zeggen. Kijk, op basis van kwaliteiten vind ik dat hij opgeroepen moet worden. Maar op basis van eerlijk vind ik het niet. Want ik vind dat Emega wel voorrang op hem heeft. Is Emega fit? Dat weet ik eigenlijk niet. Dat moeten we dan nachecken. Want kijk, een Emega die... Mooie transfer gemaakt trouwens. Ja, sterk. Snap je? Voor volgend jaar heeft hij al zeg maar zijn transfer Hij is gemaakt. klaar, hij is klaar. Ja. En... 7 jaar getekend of zo, zag ik. Wat zijn die Super constructie. Ik weet niet hoe ze dat daar regelen, maar 7 jaar contract. De man zijn pensioen is klaar, man. Dat zijn die Chelsea-contracten toch? Nee, kijk, weet je wat het is? Het is gewoon voor... Ik vind dat Emega al heel lang aan het laten zien is van... Oké, kijk, ik ben goed genoeg om in het eerste, zeg maar, mee te doen. Niet basis, mee te doen. Want als je Wout Weghorst kan meenemen, jongens... Snap je? Wat nu eigenlijk van vaste waarde is. Voor Nederlands aftal? Ja, Wout Weghorst. Want hij hoort er standaard bij, zeg maar. Ja. In de selectie van Koeman hoort hij er standaard bij. Dus als je hem kan meenemen en we praten over Nederlandse elftal of Nederlandse voetbal die altijd zeg maar aan het doorselecteren is, dan een nieuwe versie van Wout Weghorst is een jongere versie van hem. En ik vind dat Emega wel een beetje in die richting is. Een lange spits die gevaarlijk is in de lucht, met de rug kan spelen, maar Emega is nog sneller dan die man. Emega is nu aan het presteren. Hij was ook Cappy toch? Of is Hij Cappy? is Cappy bij Strasbourg. Hij is Cappy. Eigenlijk, Vorig jaar was hij de best scorende Nederlandse spits tussen alle Nederlandse spitsen In League 1. in League 1. Dus Ik hoor waar je naartoe gaat. Wat moet hij nog meer doen om uiteindelijk daar te komen? Waar heeft het mee te maken dan, denk jij? ik wil het niet zeggen waar jij op doet. Want Ik ga het zeggen. ja. Ja, Blakka. Ja, Kijk, ik ben... Bro, kijk, racisme bestaat. We gaan niet doen alsof. Het bestaat. ik hoor je. Maar ik wil het niet gelijk daarop leggen, man. Er moet wel iets zijn. En ik vind, zeg maar, dat dan, zeg maar, zulke momenten... vind ik dat bepaalde journalisten die bij Koeman aan kunnen kloppen... die het ook eventjes gewoon echt prikken totdat hij wat erover zegt. Snap je? Want bij Meerdink wist iedereen ineens wat er was. Waarom die niet werd opgeroepen. Want hij respecteerde het proces niet. ik hoor je. Snap je? Hij respecteerde het proces niet. Want het volk begon te roepen... Ja, Max. Ja, dus ineens werd Koeman in een hoek geduwd. Niet eens Koeman. Een reiziger werd in een hoek geduwd. Want hij moest eigenlijk eens met Jong Oranje mee. Werd in een hoek geduwd. Het ging meer over Max dan over het EK zelf. Snap je wat ik bedoel? En dan ineens, reiziger die zegt er dan wel gewoon van... Ja, kijk, weet je, ik heb die man opgeroepen. Maar ja, hij respecteerde het proces niet. Snap je? Want je moet wel het gevoel hebben dat je het op prijs stelt als je wordt geselecteerd. Dus wanneer het Nederlands elftal komt... Wat het uiterste is in voetbal voor een speler... Ja. Dan ja,
dan moet je wel het gevoel hebben van een speler wil dat doen. Maar niet een speler dan die gaat afzeggen en dan een week daarna of een paar dagen daarna zeg maar bij een training gaan. Dus daar weten we het probleem. Maar bij Emega, wat is het probleem dat Emega niet geselecteerd kan worden? Ik kan dat niet begrijpen. Ze hebben Koeman toch een paar keer gevraagd hierover. Ja, maar dan krijg je geen concrete antwoord. Ja, het is een dingetje. Wel een antwoord, want terwijl bij Max kreeg je wel een antwoord. Want Max respecteerde het proces niet. Dus wat kan Emega zo slecht hebben gedaan? Of wat kan er zo slecht zeg maar, dwars liggen dat je zo'n speler niet selecteert? Ik hoor je. Dus eigenlijk, het is voor mij niet eens zeg maar, het probleem dat Max is geselecteerd. Maar waarom Max wel en Meerdik niet? Moet Emega nu naar Nigeria gaan? Emega niet. Ja, waarom Max wel en Emega niet? Of hij... Gewoon voor Nigeria spelen nu? Nee, maar kijk, zo'n speler ook waar... Je toch, kijk. Met alle respect voor Nigeria. hè. Zo'n speler wil zeg maar gewoon spelen waar het hoogst haalbare is. En misschien, laten we zeggen, want we gaan niet doen alsof Nederlands elftal WK ooit heeft gewonnen. Ik hoop dat gebeurt voordat ik heen ga. Want ik zie het slecht, maar cool. Dat is wat ik hoop. Maar je hebt toch wel meer faciliteiten. Nederlands elftal, je weet toch? Het is gewoon een luxere... Ja, iets luxe, snap je? Dus ik snap ook wel voor een speler die gewoon in Nederland is groot geworden en bij Sparta... Hij wil het ook graag voor deze auto. Snap je? Dus een speler die dat wil, hij zegt het ook. snap je? Hij zegt ook, ik ben nummer 1, ik ga de nummer 1 spitter worden van deze auto. Nee, maar kijk, zulke dingen. Dus ik begrijp dan niet van, oké, aan zelfvertrouwen ligt het niet. Aan de kwaliteiten kan het niet liggen, want... Hij levert. Hij levert. Dus de club waar hij hiervoor was een... welke club was dat? Was een Zweed? Ik weet niet. Ergens daar. Daar. Was hij ook. Hij leverde ook. Hij kwam van de bank, leverde ook, werd een speler. Cijfers liegen niet, ja. Snap je? Ja. Straatsburg, zelfde. Begint bij 0, levert, is nu zelfs een aanvoerder. Hij gaat naar Chelsea voor 7 jaar. En... die 7 jaar maakt... Broer, toen ik dat zag, dacht ik, hè? Mannespan, super constructie. Ik loof. Kijk, je kan beter ruim. Neem ruim. 7 jaar maakt me dood. Ja, Mannespan. Nee, Oké, maar ik hoor je. Kijk, je? hierover kunnen we Het eindeloos... maakt mij niet uit dat Max komt. Want Max hoort erbij. Kwalitatief, hij hoort erbij. Want we moeten doorselecteren, we hebben een spits nodig. Dus het maakt me niet uit dat Max komt. Maar waarom Max wel en Emega niet? Dat is meer mijn ding. Ik denk dat de heer Koeman dit zelf echt een keer moet gaan structureel moet gaan uitleggen. Want dan krijg je die cliché-uitspraken met we houden hem in de gaten. En, we zijn aan het kijken. We zijn hem aan het... hoe noemen ze dat? Wanneer ze met statistieken spelers aan het volgen zijn. Data. Ja. Dus we zijn de data aan het bekijken. We zijn de data's aan het... We houden hem in de gaten. Dat is toch bullshit. Ja, broer, ja. Cap. Gaat Cura week halen? Nee. Nee? Nee, man. Cabo is, hoeft alleen maar nog... 1 keer maar gelijk te spelen, toch? Ja, Cabo hoeft alleen de bocht te nemen. En dan is het Funana. Hey, Vissa. lekker, man. Ja, het is... Kijk. Suriname, die zijn er ook bijna. En hun... Jawel. Nee, ze moeten nog 4 wedstrijden maken. Maar ze staan er goed voor nu. Ze hebben goede papieren. Dus Maar die voetbal van Suriname? Kijk, niet dat... Want van Cura heb ik het niet gevraagd, maar... Van Suriname, er wordt gevoetbald. Er wordt echt gevoetbald. Heb je die eerste game al gezien? Heb ik gezien. Was die eerste game al trouw, bro? Maar ze speelden ook tegen een Yusu tegenstander, hè? Panama. Panama is gewoon een hele goede tegenstander. Kijk, oké, misschien... Want kijk, jij bent meer BVO dan ik. Ja. Misschien ben ik daar te nuchter in. Of misschien ben ik daar te objectief in. Verklaar. Wanneer er 11 spelers zijn die allemaal een basis hebben, waarom kan de basis niet worden vertoond? Want dit heb ik dan met Cura. Waarom kan de basis... Dus ik vraag niet van elke speler om te doen wat je deed bij Eredivisie. Of om te doen wat je doet in de Engelse Tweede League. Dat vraag ik niet van die spelers. Maar de basis. Waarom kan de basis van 11 spelers die allemaal zeg maar Nederlandse... vanuit de Nederlandse school komt. Ja. Waarom kan de basis niet worden vertoond? Ik denk dat de grootste uitdaging, dit geldt ook voor Cura denk ik, dat
de saamhorigheid buiten het veld is top om te zien. Vissa, bus, dansen. Ja, hey, zo. hey, kom maar, is leuk. Alleen het voetbalproces, het teamproces, kijk, ik heb heel veel het gevoel, ik denk dat je dat met mij deelt, dat boys individueel zich willen laten zien op dat moment voor hun land. Terwijl juist op dat moment dat je het samen moet doen. En ik denk dat bij Su, shout-out naar Su, mag gezegd worden, hun doen dat echt samen. El Salvador uit, lastige wedstrijd. Racisten daar. Die boys zijn veel gedoe meegemaakt. Die boys winnen daar gewoon, omdat ze het samen hebben gedaan. Ze hebben het samen gedaan. En ze hebben gewoon in combinatie met goed voetbal, hebben ze het laten lukken. Dus echt, ik heb gekeken. Ze hebben echt gewoon goed voetbal gespeeld. Veldspel, weet je, het overhand. El Salvador thuis niet kunnen laten zien van, we spelen thuis, wij zijn de bovenliggende partij. Uit team. Boys hebben 9 uur in de vliegtuig gezeten, komen daar, doen het samen. Ja. En ik heb niet het gevoel dat bij Cura, ze kunnen het. Maar ik denk dat die boys... Te veel willen gewoon individueel presteren. Ja. En, Ja. Maar heeft dat dan ook te maken, zeg maar, met professionaliteit? Want bijvoorbeeld, waarom ik dat zeg, of vraag, bij Bazoer zag ik dat niet. Wat zeg je niet precies? Zeg maar dat hij alleen wilde presteren. Ik zag juist, zeg maar, dat een speler was gekomen die een beetje de lijnen ging uitzetten. Het teamproces. Rust bracht. En ik zie het heel vaak, zie ik het wel, zeg maar, bij Leandro. Zie ik ook wel, zeg maar, dat hij het probeert. Maar volgens mij wil je zeggen, er is ook heel veel niet. Ja. Dus heel veel die dan, zeg maar, toch naar daar gaan. Het individuele. Heeft dat niet te maken met professionaliteit? Eens. Nee. Laat me het beter voorwoorden. Je moet eigenlijk... Juninho Bacuna. Probeer zijn clubprestaties te vergelijken met wat hij bij Cura doet. En daarin moet je... Maar dan moeten we al beginnen met positie, toch? Ook. Maar ik denk, op hun kwaliteiten, met hun staat van dienst, waar je ook speelt, moet je uit de voeten kunnen. Voor je land. Waar het nodig is op dat moment. Of de coach jou op dat moment op de juiste plek zet, ja of de nee. Op dat moment bepaalt de coach wat het beste is voor het team. Of voor het land. Of wat, weet ik veel, analyse gemaakt van tegenstander, et cetera. Waar je ook zou spelen op dat moment, moet je wel je uiterste best kunnen doen. Op basis van je kwaliteiten, in combinatie met werklust, in combinatie met... Dit zijn die cliché-uitspraken die elke trainer zegt. Gil, alsjeblieft, broski. Ik heb me zo vaak geuit over Juninho. En niet omdat Juninho een slechte voetballer is. Want niemand op aarde kan zeggen dat Juninho niet kan voetballen. Maar, Niemand kan het zeggen. Maar... Waarom? Nee, niet waarom. Oké, ik ga het niet eens op hem leggen. Als je als trainer of als organisatie, want het is niet de trainer. Want het zijn nu, zeg maar, verschillende trainers die hem op een positie zetten waar hij niet uit de voeten komt. Wat is zijn positie voor jou? Ik heb begrepen dat die man een box-to-box speler is. Dus een 8. Dus eentje naast een 10 die schoonmaakt en dit. En de laatste wedstrijd van Cura tegen Bermuda speelde hij naast de 10. En, moet ik eerlijk zijn, Toen zag je een andere... zag ik de beste wedstrijd die ik van hem heb gezien. Dus voor zijn doen. Dus niet de beste wedstrijd van een voetballer, maar de beste wedstrijd voor zijn doen. Van hem. Die Zag ik, zeg maar, ik dacht van oké, het kan wel echt kloppen dat hij geen 10 is, maar wel echt een box-to-box speler is. Want ik kon het nooit vastleggen van oké, hoe kan iemand die speelde hij Tweede League? Tweede League Engeland? Ja. Tweede League Engeland? Championship toch? Turkije toch? Nee, maar toen daarvoor. Championship toch? Ja. Championship. Dus in de Championship Team of the Week wat ook gewoon kaarten wat kreeg. Yusu-competitie is. hè? Yusu-competitie. Team of the Week kaarten kreeg. Elke week gewoon goede cijfers kreeg. Maar op een box-to-box model die ik dan niet terugzie in de Curaçaose elftal. Dus ik begreep dat niet. Ja. Maar dan moet je ook afvragen, dan worden de poppetjes niet op de juiste manier gebruikt. Ja, maar oké, dan hoeveel moet er gebeuren wanneer een organisatie ziet van oké, kijk, hij kan niet daar spelen. Of, weet je wat? We hebben geen 10 als organisatie. We hebben geen 10, laten we wat anders spelen. Laten we met een punt naar achteren spelen en 2 middenvelders. Of laten we gewoon met 3 op een rij spelen.
Weet je, laat me, de vraag die je naar mij hebt gegooid, draai ik nu naar jou terug. Gaat Cura WK halen? Ik hoop het. Maar, Ja, ik zie het somber in, maar ik hoop het echt. waarom zie je het er somber in? Omdat ik zie niet zeg maar de basis. Patroon, een Ja, patroon. het juist gewoon de basis. Want bijvoorbeeld tegen Bermuda... nee, kijk, niet eens tegen Bermuda. Want tegen Bermuda gingen we 4-3-3 Je spelen. wil naar Trinidad, ik voel het. want, Ja, kijk, Trinidad. wacht, kijk. Tegen Bermuda gingen ze 4-3-3 spelen. Ja. Bro, de 11 spelers die op het veld staan, als die niet een 4-3-3 kunnen uitoefenen, waarvan je denkt van oké, dit is gewoon oké, Ja. dan denk ik bro, ik vind het eng om te zien. Ja. Want dan heb je de 11 spelers die je wilt. Dus dan heb je de 11 spelers, want oké, Sontje was er niet bij, Obispo was er niet bij, maar dan heb je de 11 spelers waarvan je denkt van hé, zo, timer. Dit zijn wel 11 namen. Ja. Snap je? Dan heb je dat. Ja. En dan kan je niet 4-3-3 spelen. Dat is toch belachelijk? Voor mij is dat belachelijk. Ik hoor je. We gaan naar dinges, we gaan dan naar Trinidad. De eerste helft van Trinidad was de beste die ik heb gezien van die 2 wedstrijden. Curaçao op zijn best. Van die 2 wedstrijden. Want toen speelden we met 5 verdedigers. Ja. Bazoerpunt naar achter. Bazoo, punt naar achteren, 2 ernaast, wingbacks. Ja. Toen had je grip, toen had je een beetje grip, toen kon je rust behouden, dit, dat. Maar, Eerste helft, hè? dat was eerst, maar waarom de tweede helft? Wat gingen we spelen? 4-3-3. Ik ben in slaap gevallen, man, bro. Nee, maar daarom zeg ik, tweede helft gingen ze 4-3-3 spelen. Was the same bullshit. Toen begon het al zeggen, maar toen dacht ik al van, oké, wacht, kijk. Als wij geen 4-3-3 kunnen spelen, is dit wel een goed team. Ik ga daaraan twijfelen. Want 4-3-3 met 11 jongens vanuit de Nederlandse voetbalschool, dat moet overal. Maakt niet uit tegen wie je speelt. Ja, ik hoor je. Als speel je tegen Brazil. Tuurlijk ga je zien zeg maar, dat Brazil beter is, maar de 4-3-3 moet wel zeg maar, een beetje eruit komen. 1-4-3. De keeper mag je niet vergeten. Dat is goed. Ja, dit is weer die trainertakje van jou. Maar ik hoor je. Maar oké, kijk, wat jij zegt, we hopen het, maar ik zie het ook. Want kijk, Jamaica is geen puinhoop. Is geen puinhoop. Hoor je me? Of? Ja, bro. Ik vind het moeilijk. En hoe ze er nu voor staan, mogen ze eigenlijk niks meer laten liggen. Ze zijn nu wel de beste tweede. Oké, maar. Nee? Dat wil je niet. Oké. Ja, ik weet niet tegen wie. Ik weet niet tegen. Ja, je wil gelijk door, dan ben je klaar. Alleen, ja, dan is Jamaica echt. Die moet je echt pakken, man. En ja, laten we het gelijk hebben over de 2 nieuwe debutanten die bij de selectie zijn toegevoegd: Obispo en Hansen. Ja. Waar ik benieuwd naar ben. Of nee, laten we beginnen met wat vind jij van die 2 toegevoegde spelers uiteindelijk nu? Want je gaat nu weer wat moeten toepassen in de basis 11. Want die boys komen niet om te chillen, neem ik aan. Misschien is het een hot take, maar ik vind niet dat Van Eyma eruit moet voor Obispo. Van Eyma supersterk. Oké, hij speelt niet de hoogste. Hij heeft niet, zeg maar, je weet toch, de beste club. Of Ja, ja. Maar vanaf Gold Cup is dat je beste speler. Sinds Gold Cup, hè. Dus we praten al tegen een speler die heeft gespeeld tegen Canada. Een speler die heeft gespeeld tegen El Salvador. Een speler die heeft gespeeld daarna, wat was die derde wedstrijd? Op Gold Cup. Ja. Je had Canada, Honduras. Honduras. Snap je? Die 3 wedstrijden. Staande. Dat waren gewoon Ja, gimmas, ja, hè, bro. Dat zijn geen... Dat is geen tering zo, ja. Snap je? Dus Ja, ja, ja. dat was jouw beste speler. Op basis van wat zou Obispo voor hem eruit moeten komen? Dat hij bij PSV speelt. Wat is dat voor nonsens? Zo gaat dat, bro. Ja, maar wat is dat voor nonsens? Wat je nu gaat krijgen, als ik het goed heb, moet ik naar de casino. Bazoer, Obispo, centraal duo. En dan, Ja, ik zie het niet. en dan ik zie is, het wel. Gary wordt geslachtofferd, Van Eyma wordt geslachtofferd. Dus dan krijg je een schouderklopje met gas wel door. En als we je nodig hebben, moet je er staan. Bla bla. Je kent dat cliché uitspraak. Ja, ja. Hij speelt bij PSV, hij is opgeroepen, hij heeft een naam. We hebben net een discussie gehad hierover. Van ja, die bal van Jerry schoot in de Champions League. Werd qua verwerken, struggelen, struikelen. Oké, wie de fout was dat? Ik vind dat Jerry Schouten die bal niet daar moet spelen. Maar hoe die hem daar ook speelt, moet de speler die bal kunnen verwachten en verwerken.
Een speler die minimaal 11 jaar prof is geweest. Of prof is. Voor zijn doen had hij er wat mee moeten. Hij had er wat mee moeten doen. 100%. Ik Onderkant denk voet aannemen op in dat de 16. moment, ja, hij verwachtte hem niet. Hij stond onder druk. Ik denk, die Schouten zei hem ook niks. Maar ja, je hebt die spelbeeld voor je. Dus je gezichtsveld. Je gaat iemand daar niet een bal toevertrouwen, wetende dat jullie dat nooit op de training hebben gedaan of nooit zeg maar is voorgekomen. Daarom heb je het ook mooi gezegd, want bij het begin van elke training doe je rondo. Sta je Bro, op een halve begin meter. van elke training. Sta je op Maakt een niet halve uit meter hoe van hoog je elkaar. speelt. Je Ik hoor begint je. met een rondo. hoor je. Een rondo is een 4x4. Je staat hoe ver sta je van elkaar? Niet eens een halve meter. Niet misschien eens 1 een meter. halve meter, bro. Dan is het tap, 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 Snap tap, je? tap, tap. Ja, man. Oké, je doet dat, laten we zeggen, je doet dat 10 jaar lang. 10 jaar lang kan je niet zeg maar op één moment onder druk, een bal daar wegwerpen. Hij niet, blijkbaar. Onderkant voet. In de 16. En je bent de centrale verdediger. Ik begrijp dat niet. Maar no spang. Hij zal er wel staan tegen Jamaica. Want hij gaat niet daar voor de bank. Ik denk Omdat hij dat weet. de boys hier dat ook kunnen beamen. Obispo gaat niet Basis? daar naartoe om een wissel te zitten, toch? Nee, sowieso niet. Gaat spelen, man. Laten we het ook hebben gelijk over Sontje Hansen. Voor hem is het heel goed gevallen. Want Chong is geblesseerd. Is Chong geblesseerd? Ja, man. Oh jeetje. Chong is geblesseerd, dus hij gaat op 10 spelen. Hans op 10. Ja, easy. Oké. Wie zou je anders... Nee. Ga je Ik weet niet op 10 zetten? heb. Nee, dat niet. Maar. Wat? Dus je zou dan gewoon met. Gewoon dezelfde opstelling, bro. Dat al die tegenstanders daar wel van containerbegrippen zijn hoor. Qua verdediging, centrale verdedigers. Die boys hebben allemaal kasten, man. Ja, Trinidad had ook een paar. Kijk, of ze kunnen voetballen, dat de tweede. ja, Maar het zijn wel fysiek sterke gasten, man. snap je? Dus dan heb je een... Kijk, een Castaneer is ook sterk. Maar dan moet je ook de voetballende kwaliteiten hebben met de rug naar de goal. De enige spits die ik weet dat Cura nu heeft, is Locadia. Die met de rug naar de goal kan spelen. Gezicht naar de goal kan spelen. Naar de zijkanten kan uitzakken. Hij is de enige spits die dat kan nu. En voor een team zeg maar, die nu heel veel voetbal wil brengen, is dat het enige. Maar dus scoren, een spits die niet scoort is oké. Benzema bij Real Madrid. Scoort wel. Benzema bij Real Madrid naast Ronaldo. Maakte geen shit. Speelde elke wedstrijd. Hij scoorde wel, maar Ja. Wel eens. Maar wat was zijn taak? Zijn taak was ruimte maken voor Ronaldo. ja, maar die taak heeft Locadia toch niet? Nee, maar ja, Locadia is de enige die, zeg maar, jouw spel kan verleggen. Snap je? Bro, weet je hoe belangrijk het is voor een team wanneer die bal naar voren gaat met zoveel moeite dat die bal niet binnen 5 seconden terug is? Dat Als je, dat 3 keer gebeurt in een wedstrijd, is Ja. heel je team geen Maar goal. waar wordt ons spits op beoordeeld? Op zo'n goals, Op goals, tuurlijk op zo'n goals. Maar je begint ook wel met het voetbal. Want als het voetbal... Want kijk, een spits die ook meer kan creëren voor jou, is een even waardevolle spits dan een spits die scoort. Want een spits die scoort, je hebt bijvoorbeeld een Van Nistelrooy. Een Van Nistelrooy wordt altijd bediend. Dus hij had het niet nodig om in te zakken. Hij werd altijd bediend. Je moet ze wel afmaken. Maar dat deed hij, als de beste. Snap je wat ik bedoel? De team die Curaçao nu heeft een spits nodig die het spel voor hun verlegt. Want wanneer die bal naar voren gaat, het is niet vanzelfsprekend dat die bal naar voren blijft. Maar hebben ze moeite met scoren, Cura, denk je? Hebben ze moeite met scoren? Goals Ze maken? hebben weinig scorend vermogen. Want ja, Margarita heeft het niet laten zien als buitenspeler. Nee. De afgelopen wedstrijden. Wel tegen die kleine teams, heb ik begrepen. Tegen de kleine teams heeft hij allemaal lopen sloop. Maar de wedstrijden die ik niet heb gezien... Snap je? Wedstrijden die ik niet heb gezien, maar ik heb begrepen van hij liep te slopen. Sinds Gold Cup tot aan de laatste wedstrijd heb ik niks van hem gezien. Ja, hij schijnt vermist te zijn. Maar andere thema, man. Summerville, moet je voor zijn naam kiezen? Ja, tuurlijk wel. Repeteer er een paar. Nee, maar laten we even overschakelen. Vind je dat Summerville voor Suriname moet kiezen? Ja. Zo niet. Ja, Kijk, wat is hij? Links, rechts? Is hij allebei? Is allebei de kanten of allebei de flanken? we moeten misschien weet hij het zelf niet eens. Is hij zo goed bezig op allebei de flanken? Want
Kijk, als je allebei de flanken kan spelen, dan rechtsbuiten in Nederlands elftal is nog open. Snap je wat ik bedoel? Rechtsbuiten in Nederlands elftal is nog open. Kijk, linksbuiten, niemand. Vergeet. Ja. Ongeveer. Maar linksbuiten vergeet. Ja. Cody, niemand gaat Cody van die plek afhalen. Ja. Cody is de eerste op wedstrijdformulier. Rechtsbuiten, je hebt Frimpong gezien. Je hebt Bergwijn wordt zelfs genoemd. Malen gezien. We hebben heel veel gezien daar. Snap je? Ja. Xavi Simons. Die van mij ook mag beginnen te presteren of anders blijft thuis. Of anders geeft me Kees Smit. Met alle respect. Die is ook goed bezig. Ja. Nou, maar daarom zeg ik, kijk, ik ben met zulke dingen. Geef mij Kees, bro. Is hij zo goed? Wat? Ja. Wat? Hij Kees Smit. is lastig zo. Bro, hij ziet eruit als Frankie, speelt als Bernardo Silva. Oh mijn god. Niet normaal, bro. Dat is niet normaal. Hij is niet normaal. Hij is echt niet normaal. Hij is supergoed. Maar mijn talent is Xavi Simons. Xavi Simons, ik zie hem altijd presteren bij elke club. Elke club. Totdat hij bij NL komt. Hij komt bij NL. Nee, niet laatst bij Tottenham. Hij had 3 gekregen, 2. Tottenham Had hij niet goed gespeeld? Want zijn eerste wedstrijd bij Tottenham was echt was wel goed. goed. Assist, Ja, laatste potje is niet zo. Nee? Iets minder. Maar dat kan toch? Kan. Maar dat moet je niet lang volhouden. Op de hoogste niveau moet je dat niet lang volhouden. Nee, klopt. Je moet snel eruit komen. Het is geen Leipzig. Ja, precies. Het is geen Leipzig. Maar Maar- Summerville, ja. Ja. Dus jij gooit weer een linkje gewoon. Hè? Ik geef hem een mogelijkheid. Als hij echt goed bezig is, op een rechtsbuiten, zou je gewoon naar binnen kunnen komen, hoor. Ik moet zeggen, die man heeft super stappen gemaakt, man. Als je vanuit Feyenoord vroom hebt mee ervaren, je gaat naar Dordrecht. Uiteindelijk beland je in een soort van een super ontwikkelingstraject voor jezelf. Premier League. Premier ineens. League, je hebt je beste speler van de Championship, Leeds United Wel laten met de zien. sprintplan toch? Want het Abaya Bo heet toch? Hij ging Ja, Ja. klopt. fijn worden met die... Klopt, hij had ruzie gehad en zo, ging naar Dordrecht, noem maar op. En vandaar is het weer gewoon... Maar zo zie je maar, weet je kan ook een doorbraak creëren via een omweg. Soms is een omweg, je wilt hem niet nemen, maar misschien is dat de beste. Su of niet? Ja, Ja, voor Su toch? ja. Waarom? Als je zo goed bezig bent, waarom niet voor Nederlands elftal? Is hij ooit in de pitje geweest van Nederlands aftal? Ja, is hij zijn naam? is voor de jong, toch? Ja. Ja. Dus, Maar zou je het raar vinden dat hij voor Su kiest? nee, tuurlijk niet. Kijk, ik ben voor Nederlands elftal, maar ik vind het echt oprecht lauw wanneer die jongens vanuit de jeugd voor hun roots kiezen. Laten we voor hun roots kiezen. Ja. Alleen, dan moet hun roots moet wel zeg maar een oogje hebben voor hun wanneer ze jong zijn. En Ja. niet wanneer ze Niet wanneer ze... gedebuteerd zijn. Ja. Of echt aan het bloeien zijn. Snap je? Dus wat ik had begrepen van Dest was zeg maar, Amerika checkte hem altijd al. Sinds jong al, hè? Juist. Ja. Checkte hem altijd van, hé, hey, En opeens was hij gaande, kwam Nederlands aftal. Kom Koeman, sta je Hey, van, Hoe is het? kom. Zullen we een bakje doen? Je hebt een andere ook een speler, Raap, ken je? Die andere ook? Nee, Speelt PSV. nee. Vader Goed, dan, Curaçao, Ik heb ervan gehoord, ja. Venezuela mee houden. wacht. Is dat die, wacht, is dat die linksbuiten? Ja, Nee, Venezuela. PSV heeft een linksbuiten, dat is niet normaal. Ik weet niet wie dat is. Maar die Raap gewoon voor Venezuela gekozen. Ja? Omdat we... Ze checken nu al van, Ja, hey, check hem van... Dus Cura heeft weer geslapen. Ja. Slaap Lekker. lekker. Bij Riba, helemaal gewoon Venezuela. Lekker. Zo mag je voor je roots kiezen. En Cura gaat blijven verliezen als ze dat niet doen. Want zo kon Hartman al lang naar Cura. ja. Hato. Van Hato weet ik niet. Die van Hartman... Was ook een dingetje. Man had gewoon erbij. Ja. Bro, ik Hij heeft wist... zelf gezegd. Ja, was een dingetje, ja. Was een dingetje, ja. Hartman doet mij pijn. Hartman doet mij pijn. Was een dingetje, ja. Hartman, ik wist het. Dus ik wist het van tevoren al van... Hé, die man wil daar naartoe. Wie Ik was al begonnen met een paar mensen connecten. Van hey, check die man is al ready. Hij is net klaar met die knietorie. Hij is ready.
goede vriend van mij was toen trainer bij Feyenoord. Narcisio, Dencho. Slapen. Goede trainer. Wist het al. Cura. Hoorde het al van, hé, die man wil voor Cura spelen. Dencho gunt Cura de wereld. Als een van de toptrainers ook, hè. Opkomende trainers, Ja, goede Italiaanse trainer. trainer. Dus Ja. check die man is nu bij NAC. Goeie trainer. inderdaad. Ehm, Cura slapen. ik kijk hem in mijn bereik. Van, hé, Niks. we kregen namen toegestuurd. We sturen namen door. Dit, dat. Ja, bro. Ik wil niet zeggen dat ik de link was, maar ik heb mijn aandeel gedaan, zeg maar, voor wat ik had kunnen doen. Dus ik wist het gewoon vroeg, bro. Die ene game die jij ging kijken, toen was hij net terug van die... toen speelde Jur tegen hem. RKC. Tegen Hartman, toch? Ja, klopt, Dat klopt. was de eerste game, Ja, toch? was hij terug. Ja, Dat was klopt. de eerste klopt, game, man. Klopt. Voordat wisten we het al. Oh, We jeetje. waren al bezig met die Tory. Jeetje, zonde man. Want Feyenoord moest nog naar Indonesië. En zo. Klopt. Ja, zonde man. De laatste, Dembélé, wat dan door? Dat is wel erg zielig. Maar, ja, bro. Zielig? Ja, ik vind het, ja, ik Hij vind heeft, het wel zielig. hij heeft een goede seizoen gedraaid. Ik vind het gewoon zielig voor Mbappé, bro. Mbappé is de beste voetballer nu. Want kijk, die Ballon d'Or, Tory, dat pakt mij gewoon niet. Dat kan niet, de Ballon d'Or niet winnen. Timer. Wat Die was- Ballon d'Or, wat- Tory, pakt mij gewoon niet. wat- Omdat wat- die Ballon d'Or, Tory, een prijzentory is geworden. Wat- Het is wat- niet de beste voetballer. Wat was de laatste Ballon d'Or waar je zegt van, ja, Eén van Messi, één van Ronaldo. Snap je? Want dat was die tijdperk. Kijk, ik ben Messi-fan, maar één van hun... Ronaldinho. Kijk, je toch? Ja, die tijden zeg maar. Snap je? Snap je? Want it makes sense, zeg maar. Nu is het, zeg maar, de speler die in een team speelt, die alles wint, maar dan de main character is, Ballon wint d'Or. het. Ballon d'Or. Maar heeft hij hier per se niet... Hij heeft een goed seizoen. Hij heeft inbreng gehad, maar heeft Inbrengen, hij heeft niet... nee? Heeft Vitinha niet... Wat heeft Vitinha gedaan? Niks. Wat heeft Doué gedaan? Niks. Mendes. Die links weg. Wat heeft Nuno Mendes gedaan? Mendes. Niks. Hakimi. Niks. Ja, Het zijn verdedigers toch? Je weet toch? ja, maar hun Maar dat hebben... Hij is de nieuwe leider geworden van die team. weet je. Ja, oké. Hij heeft het gedaan zonder Mbappé. Ja, oké, Hij oké. heeft die Champions League gewonnen. Maar kijk, hij niet. Niet hij. Niet hij. Hij heeft zijn Nee. aandeel En gehad, dat maar is zo het. heeft ja. Dat is het. Daarom vind je ik hebt het... daarom vind ik het beste gewoon- speler. Ja, ik weet niet man. Het is... Hij is niet de beste voetballer op aarde nu. Ook. Is hij niet. Wie moest het winnen dan? Jamal. Nee, vind ik ook niet. Dat was, kijk, ik ben Barca fan. Dat was ook bullshit. Jamal mag helemaal geen tweede zijn. Rafinha moet tweede zijn. Als je iemand van Barca dan wilde zetten op 2, Rafinha was vijfde of zo? vijfde nee. Wow. Maar die man had een mooi seizoen gedraaid ook man. Lamine is gewoon Deze jong. assist en zo. Lamine is gewoon jong. En die laatste Talentvol. half jaar was hij een... Ja. Je weet toch, was hij bezig. Want daarvoor Nee, was hij gewoon... chips. Die laatste half jaar was hij aan het... Je weet toch, aan het Leveren, doen, leveren, bewegen. ja, leveren, ja, Je weet ja, toch, ja, oké. ja, ja. Maar Rafinha was heel het jaar gewoon bezig. Je eerste goals waren van Rafinha. Ja, maar ook dat Ballon d'Or, weet je. Is bullshit, snap je? Dus daarom, kijk, dat Dembele heeft gewonnen, oké, je weet toch. Ik gun het hem als mens. Maar is hij de beste voetballer op aarde nu? Nee. Dus jij vindt Mbappé moest hem pakken? Mbappé is een veel betere voetballer dan hem. Laten we dat... Mbappé, de eerste seizoen bij Real Madrid. Ja, hij was er. Hij was er. Die man heeft stuk gemaakt, bro. Elke game Galassi, maar stuk gemaakt. Tegen Barca gelas hij dan, hè? Tegen Barca Galassi, maar stuk gemaakt. Ja, hij heeft Elke game heeft hij gescoord. Hij heeft geleverd. Was het buitenspel of niet? Gewonnen, daarom. Sorry? Maar hij heeft geen prijzen gewonnen. Ben je dan... Dus wacht even, Maar dan ben je geen slechte. dus als je Champions League pakt, je hebt een voldoende competitie seizoen achter de rug. Wat heeft hij nog meer gepakt? Gewoon die treble, hun hebben treble. Volgens mij hebben ze gepakt. Misschien heeft dat Maar ook. Ribéry heeft geschreven op Twitter. Dus je moet... Je moet, ja. Ja, Hij is heeft bullshit. gewonnen toen die tijd, toch? Hij heeft alles Snap, gewonnen. ook. Hoe heet het nou? Wie had dat ook gedaan? Kijk, weet je wanneer ik klaar was met Ballon d'Or, bro? Toen Sneijder hem niet won. Oh ja, het ook. Sneijder wint hem niet. Modric doet precies hetzelfde. 2 jaar later wint die Tory. Dit is een marketing tory. De meningen zullen 2 altijd. jaar later of zo. Nee, Lewandowski.
Ook moest ook winnen. Van Dijk. Messi pakt hem. Wat had Messi dat jaar gedaan? WK gewonnen of zo. Ja, WK gewonnen. Ja. Dat is bullshit. Ja, Het is true. Elk En ik ben jaar heeft Messi het een fan. dingetje. En ik ben Messi fan, hè. Ik ben Messi fan. Ik fok met Messi. Daya, dat is de beste voetballer. Oh, dat is mijn GOAT. Man. The fuck? Ja, ik hoor je. Virgil pakt treble. Hij pakt Dus- alle prijzen die je kan pakken als voetballer, pak je in een seizoen. En dan krijg je applausje. Je komt in de 11-tal van het jaar. Beste 11. Beste 11. Gil. Ja, de meningen zullen verdeeld blijven hierover. Gil, ik denk we gaan afsluiten, man. Ja, ik kijk Zo is een mooi begin, toch? Denk ik? ja, ik kijk ernaar uit voor de tweede sessie. Dan hopen we dat Cura wat heeft gedaan. Kunnen we daarover ook een samenvatting doen. En dan hopelijk met een leuke gast erbij. Shout-out naar Sideline. Hey, sponsor, man. Is wel leeg. Management. Normaal moeten ze bijvullen. hè, gewoon Ja, in de normaal, uitzending. je toch, bij ESPN en zo, je toch. Ik heb hem gecheckt, ik heb nog een beetje. Man. Ik heb niks, bro, kijk hier. Kom maar. In ieder geval, thanks. Het begin is, de aftrap is genomen. Ja man, dankjewel. Dankjewel voor het kijken. Vooruit voetballen, niet achteruit spelen. Nee. Dankjewel voor het kijken. Jij bedankt man bro. Dat je Geen dit probleem met mij man, wilt we doen. gaan dit laten lukken man. Voetbaltax. Toch wel een thanks naar Sideline. Sowieso. Toch wel een shout-out naar Falky. Toch wel een shout-out naar Shen. De setting, alles erop en eraan. Geef die man een shout-out bro. Ik weet niet hoe hij heet man. Shout-out naar producer. Shout-out naar producer. Shout-out naar de mensen achter de schermen. Shout-out die, naar decoratie. Die dit hebben laten lukken. Ja. Super setting. Dus Shout-out naar iedereen eigenlijk man. Dus op naar de volgende man. Yo. Off. Love.